Neem de armkous en sla de bovenste boord van de armkous om voor een goede grip. Leg de armkous in de Steve Plus Easy On. Schuif de omgeslagen boord eerst aan de achterkant over de zwarte instapkoker en trek de kous naar beneden. Trek de speciale Steve aantrekhandschoenen aan voor een maximale grip op de kous. Plaats uw handen om de instapkoker en stroop de armkous helemaal op tot de opening van de kous bovenaan de Steve Plus Easy On zit. Steek uw hand in de kous en pak de rand van de kous vast. Schuif de Steve Plus Easy On met de andere hand met heen en weergaande bewegingen naar boven om uw arm. Zet de Steve Plus Easy On weg en wrijf de kous op zijn plek zonder plooien.